Wij bevinden ons hier aan de gemeentelijke visvijver de Pomperik. Hier gaat zo meteen de Big Jump plaatsvinden, net zoals in een heleboel andere plaatsen in Europa en in Vlaanderen. Gaan hier om 3 uur stipt een heel aantal mensen in de vijver springen. 3, 2, 1, start! Big Jump is een initiatief dat een jaar of 10 geleden in Duitsland begonnen is om eigenlijk te pleiten voor zuiver water, zuivere rivieren met leven in de rivieren. En dat heeft zich vrij snel verspreid over heel Europa. Er zaten vissen in. En naar het midden was het wel lekker warm. Ik ben meegesprongen met de Big Jump om die roep voor proper water te ondersteunen. En voor mij persoonlijk ook om mensen op te roepen om mee te springen. Niet alleen vandaag, maar ook op andere momenten om ook te gaan zwemmen in natuurwater. Want dat is een hele belevenis. Dat is die setting met de plantjes, met de beestjes, de meeuwen die boven je komen. Eigenlijk is dat gewoon heel plezant en je mag dat niemand ontnemen en zeker je kinderen niet. Dus ik zou zeggen, deze zomer allemaal gaan zwemmen in natuurwater.